Welkom Injas de Marel en Chris Velleman in onze Up-studio. Injas, jij bent medeoprichter van de denktank Inspiratio. En Chris, jij studeerde huisartsgeneeskunde, als ook theologie aan de London School of Theology. Ja. En vandaag is de abortuswetgeving helemaal terug in de actualiteit. De Partij Vooruit besloot vorige week om dat terug op de agenda te zetten, om een versoepeling te bekomen nog voor de verkiezingen van dit jaar. Nu, we horen heel veel stemmen in de media die voorstander zijn voor die versoepelingen. Maar jullie brachten toch wel een interessant opiniestuk uit in de verschillende persen die we hebben in België. Waarop jullie juist zeggen dat we fier moeten zijn op de restricties die we hebben in de abortuswetgeving. Maar aan de andere kant hoor je en lees je veel dat we eigenlijk ons zouden moeten schamen dat we zo restrictief zijn. Dus mijn vraag aan jullie is, waarom hoeven we eigenlijk fier te zijn op die restricties van onze abortuswetgeving? Nu, dat artikel hebben we samengeschreven omdat we het voelen dat er in de media in het algemeen de pro-life stem eigenlijk bijna nooit aan bod komt. Hè? Dat altijd direct de andere kant is, alsof we moeten humaan zijn en rekening houden met kwetsbare vrouwen. En dat is ook allemaal zo, daar zijn we ook voorstander van. Terwijl daar heel sterke argumenten zijn. Ja, gewoon het respect voor het leven. Ik denk dat iedereen erkent respect voor het leven als een waarde, of iemand nu gelovig is, of gelooft dat God het leven gemaakt heeft, of ook als iemand niet gelovig is, het menselijke leven is gewoon sowieso kostbaar. Ja, ik denk ook dat het belangrijk is dat je ziet dat er een verschil is in een abortus uitvoeren, eens dat je de grens van 10 tot 14 weken overschreden hebt. Hoe gaat dat dan na 12 weken? Ja, tot aan 10 weken kan je medicijnen voorschrijven. In sommige landen krijg je die zelfs thuis. Maar vanaf de 10 weken, 12 weken krijg je dus inderdaad de curettage of de suction method, gelijk dat ze zeggen. Waarin dat je dus eigenlijk met een soort, mag ik het zo noemen, stofzuiger, dus tot in de baarmoeder gaat en daar eigenlijk dat kind dan begint uit te zuigen. Ze noemen dat gentle suction is, maar uiteindelijk, sorry om het zo uit te drukken, wordt dat kind in stukken gereten. Hè? Dus die armpjes gaan eraf, die benen gaan eraf. Dus dat is dus al rond 12 weken ook zo. Als je dan gaat naar 14 weken, dan wordt dat een veel ergere ingreep. En hoe verder dat het gaat, hoe moeilijker. En dan moet je eigenlijk... Op een gegeven moment moet je eigenlijk met instrumenten binnen in de baarmoeder gaan en dus die beentjes en die armpjes gaan aftrekken, die schedel kapot duwen, crashen. Als ik even de statistieken erbij haal, het laatste nieuws had er onlangs een artikel over en die publiceerde een paar statistieken. Bijvoorbeeld 13% van de zwangerschappen in België wordt afgebroken. 1 op de 4 zwangerschappen zijn ongepland. 1 op de 5 vrouwen heeft in de loop van haar leven een abortus. En 50% van de vrouwen zijn ouder dan 30 jaar. Dus als je dat eigenlijk kijkt, die statistieken, blijkt er toch precies wel een nood te zijn in onze maatschappij om die vrouwen bij te staan. Kijk, de nood is daar zeker. Hè? Dat ontkennen we absoluut niet. Die vrouwen hebben bijstand nodig. Maar de vraag is altijd, is abortus gewoon de enige alternatief? Hè? Dus als een vrouw naar een hulpverlener gaat, welk advies geeft die man? Er zijn inderdaad andere alternatieven. En ik denk bijvoorbeeld, ook als je kijkt in de Verenigde Staten, daar had je die heel uitgebreide systeem van het opvangen van mensen die ongewenst zwanger waren, waar zowel voor moeder als kind gezorgd werd, waar in financiën werd voorzien, waar er morele steun werd geboden. Dus ja, er zijn echt andere alternatieven. Bestaan die dan ook in België, die alternatieven? Er is 1 opgestart, maar dat is nog heel klein. Ik mag zelfs de naam niet noemen, omdat ze nog te klein zijn en dat ze bang zijn dat ze gaan overspoeld worden. Maar er is er wel eentje opgestart die daar lokaal nu ervaring mee aan het opdoen is. Ja, maar bijvoorbeeld in Brussel heeft er ook vele jaren zoiets bestaan. Maar dat is gewoon, dat draaide helemaal op vrijwilligers. En ja, na enkele jaren hadden ze gewoon de mankracht om te gewoon... Daar wordt niet in geïnvesteerd, in die centra. Hoe willen wij omgaan als maatschappij met het leven? Dat meer jullie grote vraag is en waar jullie denk ik ook wel misschien schrik voor hebben door het feit dat we constant maar versoepelingen toevoegen. Kun je daar nog even meer omschrijven wat je daarmee bedoelt? Voor mensen die pro-life zijn, die geloven dat het leven, bijvoorbeeld, ik geloof dat van God komt, het leven, en dat het niet aan de mens is om daarover te oordelen, ja, dat kind mag er zijn en dat kind mag er niet zijn.
en welke mate van handicap of ziekte mag die hebben om te mogen leven. Dat zijn, een mens mag niet oordelen over het leven van iemand anders. Dus een soort heilig respect voor het leven, die waarde is al zozeer ondermijnd in onze cultuur dat inderdaad niemand daar nog over nadenkt, terwijl dat voor mij fundamenteel is. Hè. Ook een artikel van een medewerkster aan de VUB, die heet Karianne Boer. En zij is een medewerkster, onderzoekster rond mensenrechten. Dus puur vanuit het idee van mensenrechten heeft zij een heel kritisch artikel geschreven, ook juist over die abortuswetgeving, waarbij ze zegt van kijk, maar juridisch klopt dat niet zo. De wetten spreken zich er niet over uit, maar het klopt niet dat één mens zo mag oordelen over het bestaan van een ander mens, omdat het hem niet uitkomt. Hè. Ja, wat mij daar het meest in stoort, is de willekeurigheid. Dus we beslissen op een gegeven moment, is deze fetus, of deze baby, of het ongeboren kind in de uterus, is op een gegeven moment een kind en daarvoor niet. Ja. Ja. En welk moment kiezen we daarvoor? Op welke basis kiezen we? En ook, wie kan dat beslissen? En er zijn geen gronden, medische gronden, om het erop te beslissen. Oké, we kiezen dus het recht van de moeder over dat van het recht van het kind. Maar nu krijg je dus ook dat minder en minder artsen nog abortussen willen doen, want zij zijn degenen die procedure moeten uitvoeren en zij zien ook wel wat ze doen. Ja? En dus minder en minder artsen willen het doen. En dus nu krijg je gewetensnood bij artsen. Ja? En nu zegt men in de internationale wetgeving op mensenrechten, als je dus in een land te veel artsen hebt met gewetensproblemen, dan gaan we dat land verantwoordelijk stellen voor het feit dat er misschien uitstel komt. Dat mensen niet direct een abortus krijgen. En dus dan zit je nu met dus de rechten van de arts, die dus nu ook ondergeschikt worden aan de rechten van de moeder. En dus dan begin je je af te vragen, ja maar wacht eens, gaat het hier nog wel om mensenrechten? Wat ligt er eigenlijk onder? Wat ligt hieronder? Hè? Wat is de fundering waarop dat we hier werken? We hebben 25.000 verpleegkundigen te weinig in dit land. Hè? Mijn vraag is hoeveel daarvan zijn geaborteerd? Als wij onze eigen kinderen zijn aan het aborteren, terwijl God heeft ons gemaakt met een speciale roeping, een speciaal levensdoel, hoeveel procent van die geaborteerde kinderen gingen verpleegkundigen worden? Ja, heel interessante vragen dat jullie dus omhoog halen in de opiniestukken. Je kan het dus lezen op doorbraak.be, had ik verstaan in JAS en misschien nog in de toekomstige pers. Alleszins bedankt om dit te verduidelijken. Graag gedaan.